Goedendag iedereen, aan de terminus van de F411, locatie Klinkspoor en dus hier de entree van Hulst Nederland via het bos, de Klinkse bossen. Het is nog even interessant ook de route te tonen in dergelijk weer. Ik heb even dus aangepaste fiets, min of meer, om toch wel even langs hier te kunnen gaan. Dus het is een natuurgebied, de Klinkse bossen. Hier staat er ook vermeld enkele open na zonsopgang tot zonsondergang. Dus met de fiets van Donkey Republiek, ik heb het al gedaan jaren terug, is het moeilijk langs hier, omdat het fijne banden zijn. Er is ook geen vering. En het is momenteel wel eenvoudiger via Kapellebrug of Sint-Janssteen via een normaal fietspad.
Ja, ik ben erdoor. Ik ga nu via de Molenstraat. Dus daar is terecht een asfalt nodig tot een deftig fietspad die aansluit tenminste tot deze locatie. Locatie Hulst Bikepark en hier de entree. Welkom terug in Hulst.